aan de parochie. Goedenavond. Hey. Wat geweldig dat jullie er lekker binnen. Kom alsjeblieft een beetje dichter bij het podium, want ik zie er helemaal niks van. Prachtig. Jawel, ja, de zonderste kleren aan zie ik wel. Prachtig. Dames en heren. Vanavond hebben we weer het Beeldsongfestival. En dat is vanavond voor de 2.528.222e keer. We zijn ooit een keer in 1985 begonnen. Een hele hut leden. Toen waren de blanken nog aan de macht in Zuid-Afrika. Toen was Doe maar een topper. Toen was het goede doel een topper. Er gebeurde nog veel en veel meer in 85. De meeste van jullie waren er in 85 nog in deze. Nee, Hoyt. Dat komt omdat iedereen nog steeds in Haiti Biel zat. Daar waren ze er niet. Sanne, Sanne. Oh, Sanne. Applaus voor ons, Sanne. Hey. Sanne, vertel. Wat is nou eigenlijk de bedoeling van vanavond? Nou, Sanne, ik ben veel ouder dan best, jongens. Ik zal het je even heel snel uitleggen. We hebben vanavond 15 optredens van alle mensen vanuit de buurt. Die strijden dus om het Beeldse Songfestival bekertje. Altijd hartstikke leuk. En voor de rest weet ik het dan ook niet. Maar binnen er dan ook prijzen te winnen? Ja, er zijn 4 prijzen. Je hebt een derde prijs voor degene die de derde prijs wint. De tweede voor de tweede prijs. De eerste voor de echte winnaar. En je hebt ook nog de publieksprijs. Dat is leuk. En wie gaat dat dan beoordelen? Wat zou het zijn? Wie gaat dat nou beoordelen? Ja, daar hebben we een jury voor. En de jury vanavond, Waldorf en Shadowt van de Muppet Show. Die zitten er ergens boven. Johannes en Hanjaap Hilarius. Applaus voor de jury. Hey. En dan de muziek. Heb je dan een DJ of heb je dan een USB-stickie? Nee, Sanne. We hebben al 35 jaar, 33 jaar een hele goede band. En dat is vanavond Virus. Hey. Prachtig. Altijd leuk, Virus. Altijd leuk. En wat gaan we nou als eerst doen? We halen eerst even een hele leuke herinnering op van verleden jaar. Toen hebben we het ook gehad. En toen hebben we een hele goede prijswinnares gehad. Lisette Kuiken. Hey Lisette, applaus. Lisette, tooi. To the song here in my heart, a melody I start, but I can't complete. Listen, oh, to the sounds from deep within. It's only beginning to find release. Someone here inside, someone I thought had died so long ago. Oh, I'm screaming out, and my dreams will be heard. They will not be pushed aside or worse into your own, oh, 'cause you won't listen. Alone at a crossroads.
Dit is geen playback show. Dit is Lisette. Geweldig. Tot zo. Hartstikke leuk. Dit is toch geweldig, of niet? En ik beloof je hem, 15 nummers. Dit belooft nog voor deze avond.